Koffie en koffiefilters. Maar niet voor de koffie, maar voor het zaad. Ik haal ze er nu uit en dan weeg ik ze voor de aantallen. En dan doe ik ze in zakjes. Wat gebeurt er nou eigenlijk met het bestuiven van die aardappelen? Ik heb hier een doorsnede van de bloem getekend. Steeltje, bloemblaadjes. En dan heb je hier de stempel, de stijl en dan is het hier het vruchtbeginsel. Hier zitten de eitjes in en die wachten op pollen. Dan pak ik van een andere bloem waar ik graag mee wil kruisen, pak ik de stuifmeeldraden af, dan klop ik het stuifmeel eraf en dat smeer ik hier op die stempel. En dan moet er hier die stuifmeelkorrels en die gaan uitgroeien en die groeien naar die eitjes toe en dan vindt hier de bevruchting plaats. Uiteindelijk komen dan hier ook de zaden uit. Maar voor ieder zaadje wat hier gevormd wordt, moet iedere keer een stuifmeelbuis moet uitgroeien hier naartoe. Als je daarna gaat dat een mooie bes, dat er wel 200 zaden in kunnen komen, dan moeten 200 van die pollen die moeten allemaal uitgroeien hier naartoe om overal die aparte eicellen te bevruchten. Dat is toch wel wonderbaarlijk. Het zaad afwerken. Ik verzamel het in koffiefilters om het mooi makkelijk te drogen. Die zaden zitten vliesjes om, dus die plakken vast aan dat filter. Dus die maak ik een beetje soepel. Dan heb ik hier een kruisingsnummer op staan, 16x9. Dan heb ik hier een lijstje waar die weer op staan. En dan schrijf ik het zakje. Dan leg ik hem eerst leeg op de weegschaal. En schud het zaad erin. En dan weer op de weegschaal. 0,5-9 gram. Dan kijk ik hier op mijn lijstje. Theoretisch zouden er 950 zaden in zitten. Dan zet ik er 900 op. Komt allemaal niet zo nauwkeurig. Ik ga uit van 1600 zaden in een gram. Dan heb ik even een tabelletje gemaakt dat ik het niet iedere keer hoef uit te rekenen. Ik heb een paar jaren gehad dat het kruis allemaal niet zo goed gelukt is. Maar nu heb ik van het jaar wel heel veel zaad. Dan ga ik dat nog eens even goed op papier zetten. En dan ga ik de mooie kruisingen eruit zoeken. En dan ga ik daarvan zaaien. Ik heb in het voorjaar het kruisingsschema laten zien wat ik gemaakt heb. En ik heb best heel veel kruisingen kunnen maken die naar mijn zin waren. Ook de kruising die ik in de vorige video heb laten zien als voorbeeld, die is ook geslaagd. Dus ik ben mooi aan het stapelen. Ik heb het zaad ingevoerd in de computer. Dan heb ik even de mogelijke genen die erin kunnen zitten. Dan heb ik overal de vakjes van gekleurd wat erin kan zitten. Er zitten soms dubbele vakjes bij, dan kan het in beide ouders zitten. Nou, dan heb ik best veel, waar ook veel in kan zitten.
heb nog nooit zoveel zaad geoogst. En dan heb ik nog wat voor dat gele vlees. Dus dat wordt nou een mooie puzzeltocht om er wat mooi spul uit te halen. Bedankt voor het kijken.